Welkom Ram mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en positive alignment of energy. Alright, Ram. Oké, dus Ram, some sort of de moeilijkheid dat je hebt met de maag mensen is nou over. Mensen krijgen inzicht over een maag en hoeveel geld een maag hebben genomen van een familie. Mensen krijgen inzicht en is nou van op de hoogte en recognize the foul play that was created. Tower moment for a Leo woman and a Taurus. They mensen now recognize what a Leo and a Stier have gedaan. Mensen krijgen inzicht over een Leo en een Stier. Problematic situatie in de familie. Mensen is nou van op de hoogte achtergekomen. De connectie met een Stier en een Scorpion vrouw. Er is een heleboel geld waar mensen recognize dat een maag-familie hebben een heleboel geld genomen dat een Stenbock moeten hebben gekregen. Mensen krijgen inzicht en nou recognize een oneerlijk spelletje dat was creëerd. Zorgen voor een tweeling recognize heel veel informatie komt uit over een tweeling. Data en informatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat een Leo boodschappenvrouw en een Leo had some soort of geheimhouding. En nou mensen pakken deze boodschappenvrouw. Mensen recognize dat deze boodschappenvrouw en haar vrienden of deze boodschappenvrouw is wel connected met een Scorpion. Mensen nou recognize dat deze boodschappenvrouw creëert heleboel issues en problematic situatie. Moeilijkheid voor vrienden. Sommige van jullie vrienden en kennis, dat is een Leo moeilijkheid. Een cycle wordt gehoven voor een Leo. Mensen recognize dat deze Leo had een heleboel geheim. Documentatie en informatie dat was opgeleverd uit de 10th house. Mensen recognize dat deze persoon sprak de waarheid. Heel veel geld is onder de toonbank gegaan waar een boodschappenfamilie en een boodschappenvrouw hebben heel veel geld verdiend. Mensen nou recognize dat jullie Ram hebben een situatie met geld dat je hebt gekregen dat het is voor iemand anders. Dus verdriet is hier voor sommige van jullie Ram en een zus en een broer. Verdriet voor jullie Ram en een Leo en een Stier. En ik zie dat jullie Ram moeten heel veel geld gaan terugbetalen vanwege dat mensen hebben data en informatie en recognize dat jullie Ram have een copy van data en informatie dat je moet uit nood moeten hebben. Problematic situatie around work and home and study komt tot een eind. Verdriet voor een Scorpion vrouw. Mensen recognize de samenwerking van een Scorpion vrouw en een boodschatter. Een boodschappenvrouw moet heel veel geld gaan terugbetalen. Mensen recognize dat data en informatie dat de boodschappenvrouw had ontvangen of access. Mensen recognize de speel van wat is gebeurd. Een cycle is now over voor een Leo vrouw. Een Stiervrouw en een Leo vrouw. Een cycle is over. Vanwege dat een Stiervrouw en een Leo vrouw mensen krijgen inzicht en recognize wat een Stiervrouw en een Leo vrouw heeft gedaan. Misschien is zus, broer, vrienden, kennissen. Mensen hebben inzicht over de collaboratie van een Stiervrouw en een boodschappenvrouw. En hoe ze heeft een familie opgelet heleboel geld. Dus informatie komt even boven water. Als Stiervrouw is je vrouw of je partner of je moeder of je zus some sort of a problematic situatie voor deze Stiervrouw en haar familie. Als een Leo vrouw is een vriend, kennis of een zus of broer. Problematic situatie met deze Stiervrouw ook. Een cycle is over en de problematic situatie dat jullie hebben gedragen is nou over, omdat ik zie dat deze Stiervrouw hebben een verdriet over wat is gebeurd. Dus sommige van jullie Ram dat het collaboreren met een Stier, een tweeling,
Mensen recognize dat jullie ram had some sort of a contractual overeenkomst opgesteld voor een stier en een tweeling. Mensen recognize dat de contractual overeenkomst komt van jullie ram af, oké? Of jullie ram gebevestigd, of jullie ram gecreëerd. However, meneer, mensen recognize dat jullie ram creëer some sort of a documentatie voor een tweeling. En een stiervrouw, mensen krijgen inzicht en recognize dat het klopt niet. Dus als we kijken, de raad van zware is in de omgekeerd. Dat betekent dat mensen recognize, omdat een maag gaat even doorgeven dat jullie ram hebben een heleboel geld genomen om de volste benodigdheid. Maakvrouw gaat even opleveren en informatie dat jullie ram het niet de waarheid gesproken, dus verwacht dat. Heleboel geld, trouwe moment, omdat een maakvrouw had niet de waarheid gesproken. Het is vice versa dat gebeurt voor jullie. Mensen nou recognize hoeveel geld een maakvrouw familie afgenomen van een Stenbock familie of zaken. En mensen nou hebben een inzicht en recognize de leugens en deceptiveness van een family, een boodschappenfamilie. En hoe een boodschappenfamilie gebruikt om de familie kennis om geld te verdienen vanaf de rug van onder mensen. Het cycle is nou over en de moeilijkheid is nou over om de documentatie en informatie dat de Leo heeft. En Leo opgeleverd dat een Leo is niet de juiste persoon, snap? En zorgen en kreeg wordt ontslagen op de workvloer, stier wordt ontslagen op de workvloer en een tweeling. Ook een boodschappen. Dus sommige van jullie een boodschappen, sommige van jullie een tweeling. Maar het is niet, als het niet direct gebeurt, direct voor een maag, direct voor een tweeling, maar de rest worden geplaatst tot een later datum. Omdat some sort of onderzoek komt op de workvloer, oké? Je grootste vijand is een tweeling. Een tweeling nou maakt ze zorgen. Een tweeling nou recognize dat mensen gaan nou achterkomen wat hij en zijn vrouw heeft gedaan. Deze tweeling is nou verdrietig omdat mens, je ziet, dus is zorgen. Heel veel zorgen. En de zorgen zit in de huis van de 7 house. Dit is contractual overeenkomst, omdat het heeft niks mee te maken met huwelijk. Dus 7 house is de huis van overeenkomst, contractual overeenkomst, documentatie, geheimdocumentatie. Dat was creëerd door een boodschapper en een Leo. Of een boodschapper kan een Leo geven, some soort of is iemand anders documentatie en informatie. En nou mensen recognize wat deze boodschapper heeft gedaan en hoeveel geld deze boodschapper heeft verdiend met some sort of false documentatie en informatie. En die nou recognize wat een boodschappervrouw heeft gedaan. Een stier, problematic situatie. Een stier en een scorpion is een heleboel problemen. Mensen nou komen achter wat een stier en een scorpion hebben gedaan. En hoe een stier en een scorpion creëert heel veel chaos. Je zorgen, heel veel zorgen voor jullie. Ram tussen de leeftijd van 25 en 50, heel veel zorgen. En jullie ram dat het collaboreert met een Leo en een stier. Om iets te doen dat was niet door de bok misschien. Dus Leo en de stier is vrienden en kennis, vriendinnetjes. Jullie hebben samen, weet je, aangewerkt om iets en deed iets. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Problematic situatie komt op met heel veel geld voor ram mensen.
Mensen dat samen met een man gewerkt om heel veel geld te verdienen. Mensen nou recognizen wat is gebeurd. Een boodschappenvrouw hebben nou heel veel zorgen voor een boodschappenvrouw. Ik zie dat het is zo, het is een boodschappenvrouw en zijn familie is nou gepakt om heel veel geld te verdienen van of de rug van onder de mensen. En de mens krijgt nou een inzicht en recognize dat een boodschapperpersoon of een boodschapper en zijn familie gebruiken om de mensen dat of om de mensen te verdienen van zijn rug of, oké? Dus dat komt op. Als ik ga, ik wens jullie een fijne week. Heel veel van jullie komen en krijgen problemen met de maat over heel veel geld. Dus dat komt op. Maar ik wens jullie een zeer fijne week. Voor de rest, het is problemen met andere mensen uit je veld. Een cycle is nou over voor een Leo. Mensen recognize dat deze Leo heeft te ver gegaan. Dus ik ga, namaste.